Goeie. Wat, wat ben je hier onder het wand? Lopen de bank. Nou, goeiedag. Goeie. Wat gebeurt hier alweer? Ja, dat is juist wel, hè? Visverkeer. Ja? Ja. Je komt dus zelfs hier speciaal om de vis te verkeren. Zeker. Ja. En hij wil hier wat klandizie? Ja, hoor. Kom weer net verzaaltje, hoor. Want dat klant is geleden. Dus, Een tevreden klant? Ja, wel ja. Ja. En wat wil je nog meer? Dat is verder door je visheli. Dat is super deluxe. En we nog gewoon bellen. Ja, perfect. En hoe ben je dan als je het aan wat ontwerk? ja, we hebben met 12 werken. Dit is, die bakt de viskleren en ik die van A naar B. En als we bezet ben ik in mijn huis. Ja. Hè? En wat is dan het mooiste moment op Sandooi? Ja, weet je wat dit is? Ik zit in de provincie Groningen, ik zit in Friesland en elk plak en elk ding is met ogen. Dat is... hè? Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Wat op Pieter van het koud is. Ja, toch? Ja, is het, hè? Mooi. Nou, lekker eten. Ja, dank je. Wat zie je? Hoi. Fijne dag. Hoi. Hoe gaat de zaak nieuw? Nou, joh, wat rustiger, hè? Maar hoe het algemeen dan kleiner. Dus, je bouwt een verste klantenkring op, hè? Dus ja. Ja, want je bent een fleurig visverkepers. Ja, maar dat mag ik, hè? Dat is het eerste ding wat me moet komen. Nou ja, de rest dat valt dan wel. Hè? Ja. Waar is die passie voor dat vis zou ontstaan? Ja, hoe is dat ontstaan? Dus met hij ben vroeger zelf ik visboer. En nou ja, we houden op in de handel zitten, dan gaan we in de slagerij zitten, in de poelierderij. Ik wil zeggen, nou, op een gegeven moment ben ik wat in de vishandel aangekomen. Nou ja, is een goeie dag. Dus ja, dat vindt je wij. Die lot, hè? Die lot bepaald zit ik altijd maar nak leer. En dat dan visboer.